Ja, de laatste dag als burgemeester van Terneuzen nadert. Hoe voelt dat nou? Ja, een beetje weemoedig. Dus als je zo'n besluit neemt, dan weet je dat de dag er echt aankomt. En vandaag is het zover, morgen nog een college. Vandaag nog een mooi nieuwjaarsconcert en dan nemen we afscheid. Hoe heeft u de laatste periode beleefd? Eigenlijk vanaf het moment dat dat besluit is genomen? Ja, goed, het is vooral heel hectisch op weg naar zo'n besluit. Hè, want dan ben je de afweging zelf aan het maken. Op het moment dat je zo'n besluit neemt, dan komt ook een volgende fase. Hè. Dan komt ook de fase van de motivatie van dat besluit. Hoe wordt er gereageerd op dat besluit? Krijg je dan het gevoel, heb je nou het goede besluit genomen? Nou, dat gevoel, dat komt. Hè, die bevestiging is er ook. En dan is er ook ruimte, want het gaat allemaal met het hoofd en het wordt allemaal beargumenteerd. En dan komt ook een klein beetje de emotie, want dan ga je afscheid nemen van mensen met wie je hebt samengewerkt. Dan moet je dingen loslaten. Dat moet je ook doen in vertrouwen, hè? Dat het daarna gewoon verder gaat. Dat gaat het ook, daar ben ik van overtuigd. Dus dat is een beetje die periode. Nou, die zit dan zo tegen het eind van het jaar, waar gaan we denk ik allemaal zo'n gevoel wel eens hebben. Dus een beetje dubbel. Dus ik ben ook wel blij dat het nu zover is, dat het loslaten nu ook echt aan de orde is. Heeft u het idee dat uw positie in de afgelopen 2 maanden, eigenlijk vanaf het moment dat dat besluit is genomen, is veranderd in de gemeente? Ja, dat weet ik niet. Ik kom natuurlijk heel veel mensen tegen en het leuke van een burgemeester is dat dat heel afwisselend is. Dus je gaat eens een gebakje eten bij een 65 jaar huwelijk. Ja, die mensen die stellen natuurlijk aan de orde dat je gaat vertrekken. Dus ja, vanaf het moment dat je dat besluit aankondigt, ben je op weg naar de uitgang. Even terug naar afgelopen zomer. Ja. Toen spraken we elkaar tijdens ons programma Zomer van ZVL. Ging het iets meer over de persoon Erik van Merriamboer. Ja. En toen zei u dat u zich heel veilig voelt in de gemeente Terneuzen. Eigenlijk nooit echt bang om over straat te lopen. Nee. Is dat de laatste 2 maanden veranderd sinds de hele commotie rondom het AZC? Nee, absoluut niet. En dat wil ik ook wel onderstrepen, omdat die dimensie, en die hebben we elders wel in Nederland gezien, maar dat hebben we in Terneuzen niet gezien. En daar ben ik eigenlijk heel blij mee. En vooral bij woorden gebleven online. Ja, en die kunnen ook intimiderend zijn en die kunnen ook als onveilig worden gevoeld door mensen. Ja, kunt u dat makkelijk van u afschudden, ook al die haatreacties die er dan toch komen, vooral online? Ja, dat gaat heel makkelijk, omdat, maar dat is ook zo'n contrast. Ik denk dat we dat allemaal wel eens ervaren, dat je denkt, wat een enorm contrast tussen hoe mensen zich online uiten en als je die mensen persoonlijk spreekt, dat het dan kennelijk, dat dan kennelijk andere normen gelden. Ik zit hier nu 4,5 jaar en ik ben bijna wekelijks wel weer mensen tegengekomen die iets hebben met waar ik vandaan kom of met mijn familie of kennissen. In die zin zeg ik altijd, ik kom uit West-Brabant. Dat is heel erg verbonden met Zeeuws-Vlaanderen. Ook de mensen die ik ontmoet heb, en dat gaat tot oude schooldocenten, tot zelfs iemand die nog op mij gepast heeft toen ik een babytje was, tot mensen die familierelaties hebben. Ja, in die zin heb ik me hier altijd heel erg thuis gevoeld. En dat ga je missen. Dank u wel. Graag gedaan.